Kijk even hier. Strak blauwe lucht. Mooi bos. Een zandplek. En het loopt hier schuin omhoog. Eigenlijk hier aan allebei de kanten wel. Dat is wel kikken. Het is van bijna 31 graden. Nou, wij staan hier. We hebben geen zin om thuis te zitten. Afleggen heet het programma. En dat doen we ook. Ik heb heel veel mensen op het terras zien zitten. Dat heb ik ook geprobeerd, maar dat lukte niet. Het bos trekt beter blijkbaar. Ik weet niet wat het is. Heel erg gaaf. Dat hebben we eigenlijk altijd al gedaan. Hoe meer je zweet, hoe beter ik me voel. Jawel. Heel gaaf. Dat is een hele mooie omgeving, jongens. Had ik thuis had blijven zitten. Vannacht was het ook weer heftig geworden in de studio. Maar als ik thuis had blijven zitten, had ik dit niet meegemaakt. Denk daar maar eens over na. Dit hele mooie, prachtige bos. Die je gewoon gratis krijgt. En mensen blijven thuis zitten. Ik snap het niet. Ik snap wel meer dingen niet, maar goed. Heel gaaf. Grappig, jongens. Oh, ik geniet hiervan. Dit is echt een mooie omgeving. Ze is straks nog langs de spechtenboom gelopen. Het ziet er geweldig uit. Kijk eens naar dit boompje. Heerlijk. Kijk eens even hier hoe steil dit omhoog loopt, jongens. We gaan ervoor. En maar klimmen. Ah, kijk eens hier. Hij is afgeknakt, de boom. Dus er zitten hier meer spechten. Kijk eens even naar dit megadal die je helemaal voor niets krijgt. Vanuit daar loopt het helemaal naar beneden. En dit gaat gewoon schuin omhoog. Ja, speurwerk gedaan en gevonden. Heel simpel. Soms vind je plekken binnen 2 weken en soms duurt het maanden of soms jaren. Maar hoe langer je bezig bent, hoe meer je gaat vinden. Hier gaat het weer omhoog, jongens. Heerlijk. Even naar sport doen. En je ziet het ook aan mijn hoogtemeter. Wat die aangeeft. Zie je allemaal 100, 100 en de rest is afgezakt. Zag je dat onder? Dat is wel super gaaf. 100 plus vind ik beter, maar goed. Hier gaat het weer omhoog. Heerlijk, jongens. Kijk eens eventjes naar deze natuurlijke structuur. Kijk eens even hoe dit naar een dal naar beneden loopt, jongens. Heerlijk. Strak blauwe lucht. Heel klein wolkje aan de hemel. Ja, dat is het eigenlijk. Echt strandweer. En hoe meer mensen er aan het strand zitten, hoe minder mensen er in het bos lopen. Dat is altijd al zo geweest. Ja jongens, de stranden zitten weer vol. Denk daar maar eens over na. Kijk, je ziet het, hier gaat het helemaal schuin naar beneden, jongens. Ik wil bijna zeggen, maar dat doe ik niet. We zijn klaar voor het Schwarzwald. Kijk eens even hier. Zie je dat? Dit mega diepe dal. Dit ziet er nou interessant uit, jongens. Echt super gaaf. En een strak blauwe lucht zoals het hoort in Nederland. Dat zie je niet vaak.